Tijdens de tweede editie van Herenveld Open Air koos de Meandergroep toch voor plan B, waardoor het binnen werd gehouden. Wij hebben vandaag Herenveld Open Air, dat is de tweede editie. We zijn vorig jaar begonnen, het eerste jaar, na de coronapauze, laat ik het zo even noemen. En we wilden weer een groot feest en weer met elkaar muziek beleven. En daarom hebben we Open Air vorig jaar voor de eerste keer georganiseerd. En dat was daarvoor een succes. We hebben mooie artiesten hier gehad. Vorig jaar hadden we Martin Hurkens en de Fanfare Victoria. En dit jaar hadden we de eer gegeven aan Fanfare Sint-Elisabeth uit de Groenstraat en met Ivo van der Bijl, die komt zingen. En ja, een heel mooi programma. Maar ja, helaas, onze weergoden waren niet zo van goede zin. En het regent nu echt keihard. We zitten een half uur voor het concert, dus we hebben de goede beslissing genomen. Want we gaan toch gewoon in de kapel onze muziek beluisteren. De afterparty die doen we gewoon in onze brasserie. Het is niet anders, maar ja, gezien het weer hebben we de goede keuze genomen. Nou, in principe blijft het programma hetzelfde. Maar we zitten natuurlijk heel beperkt met de ruimte boven in de kapel. We zullen tot 100, misschien 120 personen in de kapel kunnen toelaten. En daarna wordt het echt moeilijk om nog wat erbij te krijgen. De ruimte is beperkt, dus dat is wel jammer, want normaal als het buiten is, dan sluit gewoon iedereen uit de buurt aan. En dat kan nu even niet. Maar de mensen die echt willen komen, die zijn natuurlijk hier ook welkom.